Dag, goeiemiddag. Wat ben je aan het doen? Nou, ik word dat zicht. Deze man maakt je voor mij een mooie bestrating. Jo, had je de liering? Heb ik de leerling? Ja, je hebt Ik ben je hier, dat wel. Wat moet er gebeuren? Nou ja, ze hebben wel hier een mooi paadje naast, dus oude huisje. En dan hier ik een soort pleintje. Want ik heb heel volle tuin. Ik heb hier achter nog heel volle. Dus ik wil wel een lietstukje minder. Dus nou, dan maakt ze een mooi pleintje voor mij hier. En waar hij aan het werk? Dat is Mona, die werkt een stuk terug terwijl wij wat zien te houden. Dus er is maar hier echt aan het werk eigenlijk. Eigenlijk wel, ja. En we hebben hier zelfs mee aan de gang dan? Nou, ik weer achter. Zo, hier is natuurlijk al een groen uitkom. Dus dat ben ik nou achter weer aan het verdelen. Dat ik al een plakje krijg. Maar je bent Ja, dat dacht ik al wel met Sjen, hè? Ben je hier al lang? Nee, 2 hier. Ik zocht echt iets in deze streek. En ja, ik een beetje bij mijn voorouders voorkom uit Hemelen bijvoorbeeld. En wat van Skarel en Koudem. Zo'n beetje veronder de roots. Nou ja, en dit. Gewoon lekker volle groen. We wonen eigenlijk een lietshuisje, maar in grote groen. Het is wel een beetje een groot huis. Het is gewoon een groot project. En nou ja, dit is dus de groen, dus ik ben nou een beetje aan het verdelen. Een heerlijk plakje hebben ze mij. Ja, super. Heel blij mee. En ben je ook nog aan het werk? Nee, nou net. Nee, ik werk in de horeca, dus ik ben nou even vrij. Sowieso is het winters wel rustiger. Maar nou even helemaal vrij. Ja. Wat vind je ervan? Ik vind ik wel iets moois hebben of zo. Ja, vertel. Nou ja, het is iets wat we ons dus beseffen dat we net alles maar te regelen hebben of zo. Mooi om daar misschien die zelf iets in te komen van hoe flexibel ben we eigenlijk en hoe tevreden ben we. En ja, wat vinden we belangrijk, wat we dan echt willen en ten koste van wat moet dat dan? Ja, nou. En hoe vind je het bij jezelf dan? Wat is er voor jou verloren? Of jij bent er bewust van worden? Ik ben me er wel bewust van dat ik eigenlijk helemaal net zo sociaal ben. En dat wist ik wel, maar ik bedoel, ik ken heus wel dat het moet. Maar ik hier er echt heel veel aan dat het alle keer even net hoefde. En dat heb ik er wel van geleerd. Van, nou ja, straks dus wel weer feestjes moest hebben of mijn families bij elkaar. Of mooi het dorp, mijn dingen en alles. Ja, moet ik het dan ik weer, omdat het dan weer mooi. Want eigenlijk hoor ik er net zo van. Ik ben heel graag eigenlijk gewoon wat op mezelf. En ik wen hier wel met mijn man en mijn 2 volwassen ben die ik door de corona in huis binnen. Dus het is net dat ik helemaal alleen de Eindselganger ben. Maar Dus dat is wel lekker dus. Ja, ik voel dat ik toch van, goh, wat heb jij ook een soort sociale verplichtingen. Toch?